Size, dat is lauw ID man. Ik is terug op die boot man. Ja man. Ik wil geretired man van die rape game af man. En de broeder nou gezien man, word dan niks en ik blijf die game man. Ha? Haha. Zie, als je dat size man. Ha? Haha. Het size, luister. Size, ik is dan nog weer terug op die bloody boot. Hij afkamer zit dan nog gedink, ik dan nog bloody retire. Nee, wacht, hoe kan ik dan nog retire? Ik heb respect voor mijn bloody OG's en die bloody game mannen. Hoe kan ik dan nog voor bloody afkamers dan nog respect? Ik zie dan nog allemaal wil dan nog bloody rip. Rip is voor allemaal. Ik heb toch gedink, is ook voor mij niet. Toen ze aan de motie wat dan nog mee gebloody motivated dan om aan te gaan. Van die gitaar dan nog gezien, nieuw jaar ik wil dan nog opgeheven. Dan toen wijsheid dan voor mij, hoe kan ik dan nog opgeheven? Toen ze wat ik dan nog op realization dan nog kom ik is dan nog bloody ID dan nog van die bloody baie. Ik doe net dan nog voor die bloody baie. Hoe gaan analytics dan nog mee zien dan nog die bloody in die streets en van ik doe net dan nog voor die lighties. Ik wil ook dan nog zien analytics, ik ken ook dan nog droom dan nog warm. Als ik dan nog opgeef, gaan highlight die moois terug aan die bloody ghetto en dan nog aan die womas die dat dan nog zien. Van ik was ook in die bloody ghetto en krijg nog rippers van die bloody ghetto dan nog rip. De lijkt hulle was in die ghetto, wat deed die dan nog gezien in die bloody ghetto man? Ha? Hulle het dan nog goed op silver spoons dan nog gekry, ha? Hulle kom uit regte huis uit. Nou wil hulle kom rep van die bloody ghetto. Ha? Sies. Maar hy gaan nie oor dat nie man. Ha? Sies, luister. Ik wil dan nog bloody geretired. Toen zei bloody girl wat dan nog mee bloody motivated. Zei wat ik dan nog op realization dan nog kom. Als ik dan nog bloody dan nog opgeef op bloody dream. Ik heb dan nog gedacht dat gaan niet waar kom. Zei wat ik dan nog besluit. Niet wacht dat ik terug op die bloody boot dan nog kom. Van nog aan een light die dan nog mee buiten dan nog zien. Hij dan nog afgevallen in die bloody game. Maar hoe kan ik dan nog bloody afval? Oud ze gaan ook zien nee dromers moest die bloody waar. Van moet maar net zien die light die zullen ken ook dan nog bloody dream. Dan nog van die ballies in die oud is draad dan nog kan in hulle magte nie. Van ik wil niet dat dan nog zien nie. Van mijn hart kan dan nog breek. Van ik was dan nog waard. Ik kreeg dan nog mezelf dan nog uitvoeren dan nog te laat is. Age of 16 toen slaan ik mijn eerste freestyle. Maar ik heb tegen geloof uit dit dan die bloody game. Ik heb eens gewied dat ik ga ik dan nog maken. Age of 20 grip al dan. Van sinds 21 ik heb 21 al dan nog gemaakt. Ik grip nou nog. Van dan ga ik mijn bloody titles dan nog krijgen van die game. Van dan ga ik dan nog een bloody recognized worden.